Was er ook een tattoo? Dan moest heel lief naar die huid en mem zien. Ja, het is jammer, maar zij hebben het voor het zissen. Als nog geen section bist, heeft je taststemming van die huid of mem nodig om een tatoeage zetten te litten. Oh. En als nog geen eens tolve bist, dan kist het heel dol vieren. Dan is het echt verbeen. Ja. En wist wat het stomme is? Nou? Do bist gewoon echt nog 14 te jong voor een tattoo. Oh. Dat is lullig, maar daar kist je eens helemaal niet ontwaan. Van oudsher wie een tatoeage namelijk een teken dat het al een heel soort mooi maken hier in die lippen. Oh. Oudsher? Ja, want mensen zetten al duizenden jaren tatoeages. Ja. De Maori in Nieuw-Zeeland Bigeliks dienen dat altijd al. Als er wat belangrijks gebeurde in haar lippen, maken ze daar een tekening van en dat tatoeëerden ze dan. Ja. Of als een familielid stoort, tatoeëerden ze wat Jeske van de Deerde in haar eigen hoed. Jakkes. En Celia zetten namen of afbeeldings van haar vrouw op het lief. Mooi. Alle hier bagage dus. Dingen die het mensen belibben en die ze mooi dragen wonen in haar verdere lippen. Ja. Hoe meer tatoeages, hoe meer mensen mooi maken hierin. Dus hoe heger als ze in ons zien stien. Oeh, ja. Nou is een tattoo vaak bedoeld als gewoon een mooie lichaamsversiering. Ja. Echt leuk, vanzelfs. Maar beziek je dat die huid en mem maar eens uit te lezen. Ja. Vies het ook boeg om in te gaan? Klik dan op de rode button en abonneer op het YouTube kanaal.